Het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme vraagt de aandacht voor de terugroepactie van Del Monte Foods Incorporated. Het bedrijf heeft een terugroeping aangekondigd van ruim 64.000 producten van Fiesta Korn, gekruid met rode en groene paprika's vanwege orderverwerking. Er zijn afwijkingen geconstateerd welke deel uitmaken van het commerciële sterilisatieproces en zouden kunnen resulteren in contaminatie door bedervende organismen of ziekteverwerkers. Deze kunnen leiden tot levensbedreigende ziekten. Indien geconsumeerd, en het is belangrijk op te merken dat er tot nu toe geen ziektegevallen zijn gemeld. Een van de meest voorkomende problemen bij het verwerken van ingeblikt voedsel is de groei van schadelijke bacteriën. Het product is gedistribueerd naar meerdere distributeurs en winkellocaties in 25 staten van de Verenigde Staten van Amerika en 12 internationale locaties, waaronder Suriname en Guyana. Indien consumenten deze producten hebben gekocht, moeten ze deze retourneren naar de plaats van aankoop voor een volledige terugbetaling of deze omruilen. Het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme, met name de afdeling Consumentenzaken, is momenteel bezig met een onderzoek bij de verschillende importeurs en winkeliers en roept consumenten op om alert te zijn.